Je moet leren van het verleden. Dat zei Geert Wilders vanmiddag tijdens een campagnebezoek aan Roermond. Zijn PVV won 4 jaar geleden de statenverkiezingen in Limburg en ging voor het eerst meebesturen. Maar dat werd een fiasco. Na amper 11 maanden barstte de coalitie van PVV, CDA en VVD. En het lijkt dan ook zeer onwaarschijnlijk dat andere partijen opnieuw met de PVV een coalitie willen vormen. Wilders probeerde kiezers te overtuigen om woensdag toch weer op zijn partij te stemmen. Nou ja, luister, in nieuwe partijen gebeurt er altijd wel wat. Ik denk ook niet dat het alleen onze schuld was wat er is gebeurd. Je moet ook leren van het verleden. We doen het goed. We staan er nu net zo goed, misschien soms wel beter voor dan de vorige keer. De mensen hebben gelukkig veel vertrouwen in ons. En wij zullen er alles aan doen. En hier in Limburg natuurlijk, de heer Hemels met zijn geweldige team. Om ervoor te zorgen dat we hier heel serieus voor al die Limburgers gaan knokken. En volgens de laatste peilingen wordt het woensdag een nek-aan-nek race tussen de PVV en het CDA in Limburg.